We gaan naar damesvoetbal. Linne ging op bezoek bij Ruiver en een hele belangrijke wedstrijd, want ze stonden allebei bovenaan met gelijk aantal punten. En de winnaar, die is waarschijnlijk kampioen. Het is de belangrijkste wedstrijd van het seizoen. De nummer 1 tegen de nummer 1. Een gedeelde eerste plaats, dat hebben Ruiver en Lin. Allebei verloren ze slechts één keer en speelden ze één keer gelijk. En de andere wedstrijden werden allemaal gewonnen. Met allebei nog relatief 2 gemakkelijke wedstrijden te gaan, wordt vandaag dus het kampioenschap beslist. Degene die hier wint vandaag, daar kunnen ze van uitgaan dat hij ook kampioen wordt. Er staat dus heel veel op het spel in deze wedstrijd. En dus was er ook veel publiek naar het sportpark op Ruiver gekomen om dat met te maken. In de heerwedstrijd heeft Lin met 3-0 gewonnen en ook in de openingsfase in dit duel was Lin de sterkste ploeg. Het resulteerde in die openingsfase toe een aantal mogelijkheden, maar een doelpunt viel er vooralsnog niet. Alle hens aan dek dus even aan de kant van Ruiver en de corner is voor de gasten uit Lin. Komt de bal voor en moet dan een prooi zijn voor de keeper en zit er goed bij, maar de bal is nog in het spel en dan is de kans verkeken. Het zijn de dames van Lin die goed blijven combineren en die goed in de wedstrijd zitten. En het is eigenlijk wachten op de eerste treffer. Opnieuw via een verdediger van Ruiver en een corner. Daar komt de bal en via de paal terug het veld in. De corner rechtstreeks via de eerste paal. Bijna in één keer binnengeschoten. En gelukt dus voor de keepster van Ruiver dat de bal niet in één keer in het net verdween. Lin is het sterkste. Dit is een prachtige steekbal. En uiteindelijk niet afgerond. Bal verkeerd geraakt ligt het wel. En zo kreeg Lin een aantal grote kansen. Maar het doelpunt maken is er nog niet bij. Het eerste elftal van Lin is er ook bij om de dames aan te moedigen. Ze zijn al kampioen in hun 5e klasse. Ze gaan naar de 4e klasse. En voor hun eigen wedstrijd tegen Sint-Joost waren ze dus speciaal naar Ruiver gekomen om de dames aan te moedigen. En dan dit moment, een diepe bal, geen boetespel. En een grote kans, voorlangs geschoten door Anouk Wilms. En dat was de grootste kans van de wedstrijd en die was dus voor de toesploeg. Ruiver herpakt zich en gaat meer voetballen op de helft van Lin. Gaat meer de aanval zoeken. En goede acties maken. Hier dan, de voorzet moet komen. Keeper zit mis en dan Wim schiet hem binnen. Bij de tweede paal over. En zo zijn de grootste kansen in de eerste helft langzaam maar zeker voor Ruiver aan het weren. In de eerste wedstrijd heeft Lin gewonnen met 3-0. Dat wil Ruiver duidelijk niet nog een keer laten gebeuren. De ploeg wordt sterker, maar moet natuurlijk achterin ook de deur toehaaien. Een hakje mislukt en dus kan Lin de bal overnemen. En dat is goed metgenomen en doet het shot en in de lange hoogte 0-1 voor Lin. Dat is er de belangrijkste openingstreffer van dit seizoen. Het is Gabi Mevis dat heeft gescoord. Het maakt de 0-1 voor Lin. En de ploeg dus met één been op weg naar het kampioenschap. Nog een keer in de herhaling. Het heugst goed gekozen, in de lange hoek geschoven. Keepster van Ruiver kan er niet bij. En dus Lin op voorsprong. Ruiver op zoek naar de gelijkmaker. En dan zien we een handsbal. De scheidsrechter heeft gefloten, heeft hem geconstateerd. Meer mensen zogen de bal tegen de hand komen en dan is het een penalty. Want de verdediger van Lin sting in het strafschopgebied. En dan kreeg Ruiver eigenlijk een cadeautje. Vanaf de penaltystip kunnen ze de gelijkmaker gaan binnen zitten. Maar waar is het hands? De hand voor het lichaam gehaaien. Ongeveer stikt de hand wel uit. Ja, dan kunnen ze hem er vergeven. Vanaf de stip. Komt de gelijkmaker er? Ja, daar komt de Ruiver op 1-1. Prachtig binnengeschoten, de penalty in de krutsing gemikt. Zo moest ze een penalty nemen. Keepster van Lin kansloos. En Ruiver op gelijke hoogte. 1-1 de score. En komt er nog een treffer in die eerste helft. Opnieuw Ruiver. Misschien nu al de voorsprong. Daar komt de kans aan. En dan de redding. Dit is de keeper van Lin, Leanne Dame. Een voorsprong voor Ruiver vooralsnog weer te voorkomen. Meer zouden we dan niet te zien krijgen in die eerste helft. Dus gaan we kijken naar beelden uit de tweede helft. 1-1 op het scorebord. En wat is het spannend.
met zo'n grote belangen. De winnaar is dus, zoals gezegd, waarschijnlijk kampioen. Wem het de langste om. Wem kan het beste de kansen creëren. De voorzet. En daar staat Nemens bij de tweede paal. Ruiver begint gevaarlijk aan die tweede helft. En ook de volgende kans is voor de Ruiver. Bal moet weggewerkt worden, maar kan toch overgeschoten worden. De voet tegen de bal, maar geen doelpunt. En zo kreeg Ruiver het kansjes om de voorsprong te pakken. Dit is slordig en de overname van Lin. Dat kan een counter komen, maar dat moet dan wel snel gebeuren. In eerste instantie wordt de aanval gesmoord en in tweede instantie dan opnieuw geen overtreding uit de scheidsrechter en daar maken ze zich bij Lin kwaad over. En dus het aanvuurster Inge Schuren nog wel gaat toe te voegen aan de scheidsrechter. Het wordt gaat feller in deze wedstrijd. Ook bij damesvoetbal kan het er af en toe best fel aan toe gaan. Wij mogen ingooien, de scheidsrechter is er niet helemaal duidelijk in. Ja, het kampioenschap staat op het spel en dat kan hier zomaar beslist weer als de diepe bal wordt gegeven en komt er doelpunt aan. Nee, de bal neven geschoten en dan ook nog een keer gefloten vanwege boetespel. Dan was het maar goed dat deze bal niet in het net ging, want dan was het een afgekeurde treffer geworden. Maar wat is het spannend, doet in de laatste minuut van de wedstrijd. 1-1 op het scorebord en dan de diepe bal. Komt hier dan de beslissing voor Lin. Klaar liggen, Oetole over. Dat was een mogelijkheid. En opnieuw zien we niet de winnende treffer. Komt hij er nog wel? Want het kan natuurlijk ook geleunen een gelijk spel weer. Ruiver nog maar weer een keer. In de aanval. Aanval wordt gestuit door de verdediging. En dan een hele lange bal. Die komt achterin op de dak van de goal. Een hele gevaarlijke bal. Keepster kost er onmogelijk bij. Maar geen doelpunt is het niet. Vrije trap voor Ruiver. Bal nog maar weer eens ingebracht. Doet bij de verdediging van Lin. En daar is het nu iedereen met verdedigen. Komt er nog een shot. Daar komt het shot en de redding. Opnieuw Lian Dame die goed staat te keepen. En die waarschijnlijk veel meer te doen heeft in deze wedstrijd dan in het hele seizoen. Want Lin heeft heel veel gewonnen deze competitie. En tegen Ruiver had het zwaar. Maar dan misschien nog eens een keer de counter. Bal maar eens een keer diep gegeven. Doorgepast en dan komt de keeper uit de goal. Moet de bal hebben. En dan de goal is vrij en dan kan er gescoord worden en het is 2-1. Lin op voorsprong, het is Joswien Schuren. Die profiteert optimaal van een fout in de verdediging. De keepster en de verdediger, allebei raken ze de bal maar half. En dan is het doel leeg en kan Joswien Schuren gewoon doorlopen. Kijk eens op wat er gebeurt. De keepster wil de bal wegtrappen. Loopt tegen zijn eigen verdediger aan. En de enige die op de been blieft is de spits van Lin. Joswien Schuren heeft de eind 2 gescoord. En blief het daar dan die. Of kan Ruiver nog een keer terugkomen in de wedstrijd. Wat een spanning, nu gaat het erom. Ruiver gelijk de aanval zoeken. Bal naar voren, daar staat Inge Schuren moet verdedigen en de bal is bij de keeper. Geen probleem. Scheidsrechter heeft gefloten, heeft een terugspeelbal gezien. Ik heb hem niet gezien. Volgens mij heeft de verdedigster de bal niet aangeraakt. Maar dan komt er dus een indirecte vrije trap voor Ruiver. Maar goed dat de keepster op de rand van de 16 staat. En dat de bal dan natuurlijk al niet afgeven, ze zijn het er niet mee eens. Dan komt er de indirecte vrije trap van Ruiver. Terug liggen, uithalen, neven. Dat was de kans geweest voor Ruiver. En dus lopen de emoties hoog op in deze wedstrijd. De kampioenswedstrijd, want dat is het. De winnaar is zo groot als kampioen. Lin op voorsprong, 1-2 op het scorebord. En we horen het laatste fluitsignaal van de scheidsrechter. En het is voorbij. Ruiver verliest de belangrijke partij. Net als de herwedstrijd is Lin de sterkste. En lukt het Ruiver weer niet om van Lin te winnen. En dan is Lin de terechte kampioen. Als de volgende week gewonnen wordt van het combinatieteam uit Melig en Herkenbos. De blijdschap is er alvast. En waarschijnlijk komend weekend dus een kampioenschap voor de dames van Lin. Weer praten nog even nog met de matchwinnaar Joswien Schuren.
Ja, Zwien, proficiat hè. Ja, dankjewel. Super. Oh, 2 keer doorgezet en 2 keer een goal. 1 van Gabi en de laatste van mij. Wat gebeurde dan precies bij die laatste goal? Want toen ging ze op een keeper af, maar en op wind. Ze wouden ze allemaal omvegen en toen botsten ze zelf en goed erin geschoten. Ik wil zeggen, hè, dan zit ze er winst, de keeper is uit de goal en dan moest ze hem wel nog erin. Ja, en dat ging goed. Slag 180. Ja. Leuk dat ze er waren zo af. Proficiat en volgende week, ja, feestje denk ik. Hoop ik. Ik hoop dat we scoren en winnen. Maak het maar af dan, zou ik zeggen. Ja, dank je.